Comedy Sst van jarige toneelgroep Ambras gaat in première in het Cultuurhuis in Landgraaf. De Schaatsbergse toneelgroep viert hiermee haar uitgesteld 40-jarig jubileum. De nieuwe regisseur Raymond Clement mag deze voorstelling regisseren. Ik denk dat dit bijna mijn 60ste productie misschien wel is die ik in mijn leven mag regisseren. Want ik zie dat echt als een mogen. En deze samenwerking is wel heel bijzonder. Ik ben gevraagd om te mogen komen regisseren bij Ambras. Groot plezier en een grote eer. Door mijn oude schoolgenoot Ilja, de voorzitter van deze vereniging. Die vroeg, heb je een zin om bij ons te komen regisseren? Nou, dat heb ik geweten. Nou, voor mij is de theaterwereld een hobby. Dus dat doe ik dan van alles. Maar het is wel een hobby. Overdag werk ik ook gewoon netjes, hè. Ook gewoon netjes van 9 tot 5 en soms tot 6 naar het kantoor toe. Maar in het theater, ik maak oudejaarsconferences, cabaretvoorstellingen. Ik schrijf columns voor de krant, allemaal leuke kleine dingetjes, verschillende voorstellingen. Met de Philharmonie uit Nederland een keer mee mogen spelen, met de Madammekoor. Allemaal van dit soort activiteiten. Maar ook af en toe eens even regisseren. Even aan de andere kant staan, niet op het podium, maar andere spelers proberen te helpen naar het succes van een voorstelling. Dat is ook hartstikke leuk om te doen. Waar ben ik nou het meest te vinden? Ik liefst op het podium, geef ik eerlijk toe. Niet omdat ik zo vreselijk de aandacht trek, maar het voelt soms zo ongemakkelijk in de zaal. Dan heb je gewoon zin om mee te doen. Maar deze productie ga ik lekker achter in de zaal zitten. En dan ga ik kijken naar wat deze mensen allemaal uit gaan spoken. Want dit wordt een fantastische productie. Hier wordt ontzettend veel straks gelachen. Ik verheug me op al die zalen. Straks in maart en begin april in dat Cultuurhuis in Landgraaf. Dat die mensen zo vreselijk hard gaan lachen om deze flauwekul die we hier bij elkaar bedacht hebben. Op de dag zelf van de voorstelling. Nou, moet je voorstellen. Je hebt geen idee wat dit toneelstuk over gaat. Dat doek gaat open, nou ja, virtueel doek gaat open. En heb je geen idee wat er gaat gebeuren. Je ziet opeens allerlei spelers rondlopen. Is dit nou een toneelstuk in een toneelstuk? Je moet er eigenlijk mee lachen. Is het wel de bedoeling dat ik lach? Ach, laat ik maar gaan lachen. Er gebeurt nog iets geks. Er gaat een deur open, een deur dicht. Hey, het hele decor draait om. Er gebeurt van alles met het licht. Denk je, snap ik dit ook? En je gaat naar buiten en denkt, wat heb ik een geweldige avond gehad. Er wordt gespeeld in maart in de weekenden, ik geloof een zondag nog een matinee. Dus als mensen 's avonds of overdag willen komen, voor ieder wat wils. En dan gewoon een heerlijke avondvullende of middagvullende voorstelling. Gewoon komen lachen, hartstikke leuk.